Ook to this jari na grang fosten kotodansi fu differenti ruto. Oteng zondag 3 augustus na ini Vipranasi, Bankwerkerstraat 9 Rotterdam. Mist deze unieke ervaring van cultuur, muziek en mode niet. Een kotoshow van Naomi van Koten uit Suriname. Koluku mooi prodo missie, nanga mooi prodo Aisa. Wie wint de titel? Tante Mea ode ook toe aanwezig. Helen Meinals is uw gastvrouw. Poku ode fu, arki tori. Master Kaseko. Big time. Op maat. Pasensi familie en Essen en Friends. Surinaamse gerechten van Sweet Suripatu. Tickets verkrijgbaar via www.ticketkantoor.nl/shop/Grangala. Ook op de Bankwerkerstraat 7 tot 9 van dinsdag tot en met vrijdag tussen 12 uur en 5 uur 's middags. En kaarten ook bij Fred Kulturu Shop. Early bird tickets 17,50. Op is op, daarna €25. Inloop 2 uur 's middags, aanvang 3 uur tot 12:30 's nachts. Na Fosten Grand Gala 2025 Kotodansi, zondag 3 augustus, let wel, op de Bankwerkerstraat 7 Rotterdam. President-elect en vicepresident-elect, ik wil u feliciteren. En u hebt al vanuit de maatschappelijke kant gehoord van de voorzitter, hoe het allemaal zit en wat wij van u beiden verwensen. Maar ik wil u vanuit de geestelijke kant toch dit meegeven. Psalm 75:6 zegt, het verhogen komt niet van het oosten nog van het westen, maar het komt van God. Dus u bent nu in een positie door God geplaatst. Maar God kijkt naar zijn leiders. En hij plaatst zijn leiders met maar één doel, om het volk te verhogen, het land te verheffen. Namens A20, Doe en Pro wil ik u feliciteren met dit moment. Dank u. We moeten zeggen dat woorden ons tekort schieten, voorzitter, om onze gevoelens te verwoorden. Maar we weten allemaal een belangrijk passage in ons volkslied. God zij met ons Suriname. En wat wij willen zeggen is dat wat we hier hebben meegemaakt, dat we het onder geen enkel ander noemer kunnen brengen dan God's given. Ja, wat we meemaken, of hebben meegemaakt, u hebt het zelf verwoord, het is een markant, het is een uniek, het is een historisch moment. En het jawoord van de Almachtige, om in de lijn, ik zou bijna zeggen van de apostel, maar van het geachte lid, weet hij weer, Raymond te praten, voorzitter. Het woord van de Almachtige is en blijft het woord, voorzitter. Zijn meetlat is hoog en zijn meetlat, voorzitter, die moeten we zien als een meetlat welke hoop, vertrouwen, verantwoordelijkheidsbesef, verantwoording, transparantie, integriteit en zo zullen we door kunnen gaan, voorzitter, uitstralen. Wat we willen zeggen ook is, u hebt het ook aangehaald, in haast 50 jaar staatkundige onafhankelijkheid van dit mooi en prachtig land worden we in de gelegenheid gesteld om te herstellen, om te corrigeren. Wat we hopen, wat we verwachten, waarnaar het volk uitkijkt, voorzitter, is dat we moeten nalaten wat we in de afgelopen 50 jaar verkeerd hebben gedaan. En dat we moeten doen wat wij onaangeroerd hebben gelaten en of verkeerd hebben gedaan. Tot slot, voorzitter, willen wij de president-elect en de vicepresident-elect van harte
feliciteren en we hopen dat ze in overvloed de liefde, de genade, zegen, maar ook wijsheid van de Almachtige mogen ontvangen. Voorzitter, bedankt. Het is moeilijk praten na de apostel. Hij neemt al je shine. Maar voorzitter, het is terecht een historische dag vandaag. Straks krijgen wij als volk onze eerste Surinaamse of eerste vrouwelijke president. En daar mogen wij als Suriname trots op zijn. Maar voorzitter, historisch zijn is niet genoeg. De echte waarde van dit moment is hoe het koppel straks de geschiedenisboeken ingaat. Voorzitter, leiders die de geschiedenisboeken halen, gaan niet altijd goed daarin. Sommigen worden gezien als inspiratiebron, anderen worden weer gezien als een gemiste kans, voorzitter. Voorzitter, mevrouw Hare Excellentie, incoming president van de Republiek Suriname, Jennifer Simons, en meneer Zijne Excellentie, incoming vicepresident van de Republiek Suriname, meneer Gregory Rusland. Namens mijn partij Partij Hoor feliciteer ik u van harte. Maar zeg ik ook, vanaf dit moment gelden de titels niet meer, maar gelden de taken die u met deze titel krijgt. Vanaf dit moment geldt niet meer deze historische dag, maar geldt het mandaat wat u heeft gekregen daarbij. Wij van Partij Hoor gaan niet meer kijken wat u wel of niet goed heeft gedaan in het verleden. Wij gaan kijken wat u vanaf vandaag doet voor ons land. Mogen Allah u leiden naar stabiliteit en rechtvaardigheid en een plek geven in de geschiedenis waar wij als volk trots op mogen zijn. Dank u, voorzitter. Suriname, van harte gefeliciteerd met de eerste vrouwelijke president. Ja, een mijlpaal in onze geschiedenis en een krachtig bewijs dat geduld, toewijding en doorzettingsvermogen altijd hun beloning vinden. Vandaag, 6 juli 2025, schrijven we geschiedenis na meer dan 25 jaar actieve inzet in de Surinaamse politiek, wordt zij eindelijk verkozen tot de eerste vrouwelijke president van de Republiek Suriname. Van parlementaire, jarenlang voorzitter van de Nationale Assemblée, haar bijdrage aan het land is onmiskenbaar en vandaag wordt haar jarenlange dienst bekroond met het hoogste ambt van het land. Een prachtig voorbeeld dat wat voorbestemd altijd zijn weg vindt en dat het geduld van een vrouw haar uiteindelijk brengt waar ze hoort te zijn. Gefeliciteerd, Hare Excellentie. Suriname is trots op u. Een nieuwe bladzijde wordt opengeslagen. De toekomst is vrolijk en krachtig. Gefeliciteerd. Dank u zeer. Vicepresident-elect, gefeliciteerd. Dank u wel. Dank u. Namens de NPS-fractie en de Nationale Partij Suriname feliciteer ik de gekozen president en vicepresident. De problemen van ons land zijn groot en talrijk en ons volk heeft op u haar hoop gevestigd. En om de context van verbondenheid met uw volk te benadrukken, zeg ik aan tante Jenny en oom Greg, uw volk rekent op u. Ga en dien de gemeenschap. Ik wens u veel kracht en wijsheid toe. Meneer de voorzitter, als grootste oppositiepartij met 17 zetels in deze assemblee hebben wij bewust besloten geen tegenkandidaten voor te dragen. Dit besluit draagt bij aan een waardige overgang van de regeermacht. Het getuigt ook van respect voor het democratisch proces en ons mandaat. Meneer de voorzitter, de VHP kiest voor een kritische en constructieve oppositie. Wij
zullen ons parlementaire mandaat inzetten door zowel waardering te geven aan goed beleid als opbouwend kritiek te leveren waar dat noodzakelijk is. De VHP staat klaar voor dialoog en samenwerking waar onze voorstellen bijdragen aan betere resultaten voor onze Surinamers. Meneer de voorzitter, we kijken vol verwachting uit naar de beleidsplannen van de nieuwe regering, in het bijzonder naar hun stappen en beleid om de economie verder te stabiliseren. Uw veelbelovende aanpak van corruptie, transparantie en goed bestuur. Er is hoop, gekoesterd door de samenleving die niet beschaamd mag worden, voorzitter. Graag wijst mijn fractie ook het belang van sociale cohesie. De polarisatie die gaande is op social media vergiftigt de samenleving en is een gevaar. Sociale cohesie is cruciaal. In een land met diverse bevolkingsgroepen moeten we gezamenlijke waarden en inclusie versterken. Op dat vlak staat de VHP geheel gereed voor gezamenlijke acties om eenheid op dat punt te demonstreren. Voorzitter, onze democratie leeft door dialoog. Wij wensen beide personen elect veel kracht, wijsheid en gezondheid toe. En ik dank u, voorzitter. Het getuigt van een overweldigende steun van uw college. Het is een enorm heugelijk feit waarvan ik in het bijzonder en de totale samenleving blij zijn om onderdeel van te zijn. Vandaag heeft Suriname een historisch moment bereikt, waarbij de eerste vrouwelijke president kamerbreed is gekozen. Mevrouw de president-elect, via u voorzitter, uiteraard. U schrijft vandaag geschiedenis als de eerste vrouwelijke president van Suriname en het 10e staatshoofd vanaf 1975. Uw verkiezing is niet alleen een mijlpaal voor gendergelijkheid, maar ook een inspiratie voor generaties Surinamers, vooral voor jongeren die in u het bewijs zien dat leiderschap geen grenzen kent. Wij hebben er alle vertrouwen in dat u met uw ervaring, visie en daadkracht Suriname naar nieuwe hoogten zal leiden. Suriname staat voor grote uitdagingen, ja. Maar ook voor immense kansen. Vooral met de opkomende olie- en gassector die een vliegwiel-effect moet creëren voor andere sectoren. Dit vereist goed leiderschap, integriteit, transparantie en bovenal een onwrikbare toewijding aan het Surinaams belang. Wij rekenen erop dat u samen met uw team de verantwoordelijkheid zal dragen om deze kansen te benutten ten voordele van alle Surinamers. Laten wij als natie dit nieuw hoofdstuk met vertrouwen en optimisme tegemoet treden. Ik roep daarom iedereen op om de nieuwe leiding-elect van Suriname een eerlijke kans te bieden, constructief mee te denken, kritisch te zijn en bij te dragen aan de verdere ontwikkeling van ons geliefd land. Met toewijding en eenheid kunnen wij Suriname sterker, welvarender
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan.